Ito ka. Size yan sa mga niyaw plekers. Kaya naman yung pelukan ni video yan. Hiso. Kanan na line. Gusto na ba word kan? Gusto na sa Tevi. Tang Tebi? Wow. Ay, hadiah sta? Paano ko kana sila netpas pia kana sila iti moeilijk ito. Ay si verkeerd woord. Hoeveel wil je eromheen? Quality school En hoe kom het belangrijk om schoon kwaliteit? Ons weet nog niet, maar ons weet is belangrijk. Huh? Alam mo patu? Hoe kom je patu ko? Van Oosten zie je pega mesa. Wala kisem! Oh. Are you ready? To the best, cause the best, oh, best, Yeah, baby! Focus on yourself, Baba! Focus on yourself, Baba! Wie is Jesus? En wie is God? Amen. Oei, jylle, hier is die leiers. Daar staan die skapies. Mooi, man. Wil jylle hê die kolletjie moet skoon bly? Ja. Okay. Schat seker maar. Okay, mooi man. Wat vir die? Omdat hij lief. Amen. Okay, wat is jy dankbaar vir? Amen. Wat is jy dankbaar vir? Dankie man, wat is jy dankbaar voor? As jy dankbaar dat jy kan buite speel. Yay! Lieden. Amen. Wat is jy dankbaar voor? Huh? Amen. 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 Ja? Wat is jy dankbaar voor? Vir jou ma, vir jou... Wat is het? Checkers? Ach, Janne, dat is Maakie mooi. Dat... Amen. Maya? Kom Maya, wat is jy dankbaar voor? Want laatst week het jy hele knickknacks in die mond gehad as jy gepraat het. Huh? Het is dankbaar dat ik kan smile. Oké. Jij gaat. Ik is dankbaar dat mijn man, mijn pa en ook mijn lief is. Amen. Ik is dankbaar om asem te houden. Halleluja. Halleluja. Ik is dankbaar dat ik aan die kleintjes een leier kan wischen. Amen. Ik is dankbaar dat ik een schaapje is. Amen. Yes, man. Also. Ik is dankbaar dat ik nog een zoon is. Amen. Amen. Ik is dankbaar voor leven. Amen. Ik is dankbaar voor alles. Amen. Ja? Sy het die hele klot gehad om te dink. Dankbaar voor mijn benen kan staan. Dankie. En die tweetjes? Wat is jy dankbaar voor? Dat je kan zien. Amen. En jij? Dankbaar voor? Voor oma? Oma, oké. Amen. Gaat jij volgende week iemand samenbrengen? Wie gaat je brengen? Jouw nuggie. Gaat je iemand samenbrengen? Huh? Gaat jij iemand samenbrengen? Eén persoon. Hier zo. Huh? Volgende week na? Volgende week. Na? Nee.